Maar dat waren fantastische dagen. En ik weet nog, mensen, dat... Wacht even, jongens. Ik weet nog dat... Ja, is een leuke avond. Zaterdagavond. En ik weet nog dat ik er eens een keertje mocht ik er eten, zeg. En toen was het net kerstmis. En... Toen was het Christmas time. Christmas met de Christmas tree. En ze hadden een prachtige Christmas tree, hadden ze. En ik, ja, thuis hadden wij niks. We hadden zo'n armoeier boompje, weet je wel. Ja, heel dun ding. Heel dun ding met van die kringen onder zijn ogen, weet je wel. Ja, helemaal niks. En allemaal dezelfde ballen. Nou, allemaal. 3 of 4 hingen erin, geloof ik. Het was een leeg boompje en een trompetje. Ik zie het nog hangen. Ook zo'n armoeier ding, hè. Was niks, was helemaal niks. En van die ringetjes, die chocoladeringetjes van Jamin, weet je wel. Ken je die kleine ringetjes? Met van die witte spettertjes erop. Die gingen dan tussen je kiezen zitten. Dan stond je in de nachtmis met zo'n bakkers. Hè? Kerstabses. Hè? En bij Henderson, ja, die hadden alles. Die hadden snowflakes in de tree. Spreekt u Engels? Ja, toch, hè? Snowflakes in de tree, hè? En sneeuwvlokken in de boom. Ja, wij hadden geen vlok thuis. Geen, ja, watjes. Watjes hadden we in de boom. Met mijn tante, die gooide er altijd een paar watjes in. Ik moest dan sneeuw voorstellen, weet je wel. Ik zie er nog staan plukken aan dat pak. Zo. Dan rolden ze zo. Meestal ze zo erin. Rollen, gooien, plukken, rollen, gooien. Een stuk of 6 hingen erin, geloof ik. Ja. En na de kerst dan stopten ze die watjes weer in de oren. Had altijd iets met de oren. En een moeier zootje natuurlijk, hè. En daar zat dat vogeltje in die boom. Ieder jaar datzelfde vogeltje. Was ook een ellendeling, hoor. Met die lange staart, dat vogeltje, ken je die? Met die knijper eronder. Die kreeg je toch niet op de tak, weet je dat nog? Kreeg je niet op de tak. En dan zat hij eindelijk en opeens flikkerde hij met zijn kop toch weer in de tak. Ellendeling. Vreselijk. Ja, bij Henderson daar hadden ze elektrische lichtjes in de boom. Wij hadden van die kaarsjes van goede kopen dingen. Als je ze aanstak, begonnen ze meteen te kwijlen. En mijn tante die stikte van angst dat de boom in de fik ging. Die zat stille nachten zingen met een emmer water tussen de benen. Zo. Ik zie er nog zitten. Ik hoorde het water klotsen onder de rok. Allemaal ellende. En dan zaten we nog met dat geklots. En dan zaten we nog te zingen van de herdertjes lagen bij nachten. Ze hadden de schaapjes geteld. Nou, dat hoefden wij niet te doen, want we hadden er maar 2. Hè? Eentje met een klodder kaarsvet op zijn kop. En de ander had maar 3 poten. Hè? Allemaal ellende. Maar bij Henderson, er lagen cadeautjes onder de tree, hè? De Christmas presents. Christmas presents hadden die lagen onder de boom. En die waren voor Patrick, hè? Dan kreeg hij een windbux. Ik zie hem nog liggen. Zo'n joekel van een bux kreeg hij, zeg. En dan had hij een schietschijf erbij. En dan gingen ze in de tuin gingen ze schieten. Fantastisch, hoorde je knallen. Ja. En ik had zo'n lullig geweertje. Met zo'n kurk erin, weet je wel. Als ik hem afschoot, bleef hij aan een touwtje hangen. Ja. Maar ja, we waren toch hele goede vriendjes. We konden best met elkaar opschieten, hoor. Want ik mocht er wel eens spelen met... En hij had ook een mandolien. Patrick had een mandolien. Want hij was bij de Verkenners. Ken je dat? Bij de Baden-Powell. Dat was een hele chique groep. Er waren allemaal rijke kinderen waren daarbij. Rijk volk. En die hadden alles met zo'n hoedje op, weet je wel. En zo van, hoep.
En kan je het herinneren? Hij bestaat nog, is er nog over de hele wereld. En hij was daarbij en dan, mijn moeder zei altijd, jij gaat niet bij de padvinders, want dan krijg je een kou op de blaas. We hadden toch die wijde pijpen, weet je wel? Ja. De korte broek met wijde pijpen en die kou die trok dan zo op, weet je wel? Ja. De blaas, hè? Daarom hadden ze ook dat kampvuur, hè? Kampvuur. Dan gingen ze zo zitten, weet je wel, bij het kampvuur. De vlam sloeg in de pijpen, weet je. Maar dat was allemaal rijk volk. Maar ik vond het wel leuk. En die zongen mooie liedjes, hè. Maar s'avonds, als ik bij Patrick thuis was, dan zaten we daar met mevrouw Henderson en meneer Henderson, hè. En dan opeens pakte hij de mandolin. En dan zongen we kerstliedjes, hè, bij de boom, hè. Ik kan nog herinneren van Silent night, holy night, holy night and silent night. Silent night and holy night, holy night and silent night. Silent, holy and night, holy and silent and night. Ik ken het nog uit mijn kop, helemaal uit mijn kop. Ja, daar ben ik mee opgegroeid met die Engelse mensen. Als er iemand jarig was, dan zongen ze altijd... Nou is die ouwe. Ja. Dat is een Engels liedje, Nou is die ouwe. Dat zongen ze als iemand jarig was. En dan zongen we ook cowboyliedjes van... The sun shines bright for the old Kentucky home. The sun shines bright for the old Kentucky home. Potverdorie, dat vond ik mooi, zeg. Dat vond ik mooi. En dan zongen we van... Oh, give me a home. Oh, dat vond ik ook zo mooi. Oh, give me a home. Typisch van de Verkenners, van de Padvinders liedje. Oh, give me a home. Doe eens, Koen, laat eens even. Kun je spelen? Kun je spelen? Dat is het. Doe nog eens. Dat is het. Oh, give me a home. Oh, doe maar. Wie het kan, mag meespelen, jongens. Ja? Jawel. Daar komt-ie. Oh, give me a home where the buffalo roam, where the deer and the antelope fly, where seldom is heard a discouraging word, and the skies are not cloudy all day. Een hoop rijk volk in de zaal vandaag. Dat was mooi. Ja, mensen, dan moet ik opeens denken aan iemand die me heel dierbaar is. Omdat hij zo begon mee te zingen, denk ik ineens aan Simon. 6 jaar geleden stond ik op deze plek. En toen dacht ik, dit is mijn laatste show. En op de tweede rij zat Simon. En na de voorstelling kwam hij naar me toe. En toen zei hij tegen me, Toon, ik ben geen groot zanger, maar ik heb lekker met je meegezongen. Was Simon Carmichelt.